Het is van vrouw gerief, een plots van aardigheid. Dat is toch een auto? Wat gaat er nou gebeuren, man? Oh, Piet van Bloeks 230. Blijkende Groningen! Weg met die hamburger. Jongen, geef me in. Het is de lucht achter het hoer. Het is het torentje van Spiek. Dit is een Fortnite. Nee, jong. Mercedes. Zwijn en zwoere check, ja, zwijn en zwoere check. Maar al krieket van de Hier nog één, Bas. roept Doe nog één, Bas. direct vertrouwen. Kloor. Zwijn en zwoere check. Wat zal we nou krijgen? Ja, wat is dit allemaal, man?